En we zien dat ook bijvoorbeeld bij ons vriend van de SSW. Dat is de partij die opkomt voor de Friese en Duitse minderheid. De SSW? In Schleswig-Holstein in Duitsland. Die zit maar inzet in de Bundestag. En er zijn nog veel meer mensen in de Bundestag, de 150, die zitten er alleen nog. En die krijgt een heel soort voorkeur. En er zijn een aantal redenen voor. En de eerste reden is, hij kan zich echt specialiseren op een aantal thema's. Door de Grutten zei ze, als het terror gaat, dan volg je die lui wel, want die had het doel hoor. En dan kan er dus eigenlijk zijn gang gaan. Kan er wetten voor krijgen, wettenmeidje, dat gaat hartstikke mooi. Dus je krijgt meer van, want dan wie misschien denken van nou 1 op de 150, dat stelt niks voor. Absoluut, want dus de kist echt scherp die expertise inzetten en die op de regio bijgelijks. Maar er is volle vrijer. De hoeft net in die partijkader al van tevoren van alles aan te stemmen en wetten bij de winter doen. Hij gewoon een onversneden geloerd. En hij zei het echt heel mooi. Ja, soms komt het toevallig uit dat ze hier een stem nodig gaan. En dan kun je echt heel mooi handel drogen. Dus hij zei het, we zijn een moes tussen de olifanten. Maar hij zei de meeste olifanten zijn aan het einde van de dag bang voor de moes. Geweldig.